Hallo Koos. Jong, kom eens aan die koelte. Ik weet warm. En dan is het door. Ja, prachtig. Het is warm vandaag, hè? En dan is zweet op zo'n bed, wie? Ja. Hoe gaan het daar bij jullie? Nee, de klap aan. Hoe daar die leven jou? Nee, zoals ik zei, het is warm. En je werkt is bij hem. Jong, en wanneer deed je voor jou ordentelijke kar aan te schaffen? Maar ik weet niet, jullie nou is nog goed genoeg, is hij niet? Hij lijkt daar allemaal bijna gekrimpt met brandziek bies, man. Denk je zo? Maar ik weet niet, hij kan je weer de aanslagje verven. Dan zie je daarom zien hoe lijkt zo'n kar. Als de rijkboers is hier daar met zo'n ding rondrijden, hè? Ach, die hebt toch niet met de blankkar die rondrijden, man. Hij is nog net vernielen en krap en stukken draag. Oh, Hans, jong. Ik heb vandaag een moeilijkheid, man. Zo, wat een moeilijkheid. Je wil alleen onderwijzeres komen vandaag. Ik ben daar bij die bus gaan ontmoeten. Waar komen ze vandaag? Ja, man, maar nu is daar een moeilijkheid. Mijn karrenstukken, man. En anders kan jij voor jou een ordentelijke kar aan, hè. Wij karren zijn maar heel erg jongen, die denken van jou. Ja, dat mag weer. Maar mijn loopt daarom. Jo, goed, man. Jouw kar is nou die beste. Maar wat nou vandaag die vrouw mee? Ja, wat vandaag? Ik wil even naar gaan, man. Nee, man. Ja, ik is bang voor vrouwmensen. Is je bang voor vrouwmensen? Waarom nogal? Man, ik weet niet. Je weet zelf, ik is gewoonlijk niet. Gewoonlijk niet onhandige soort van een kerel, maar waar is het? Bij je vrouwmens komt, dan begin ik te hakkelen, te sukkelen, te struikelen en ik val op mijn eigen poten. Ja, maar waarom is je nou eigenlijk bang voor vrouwmensen? Ik weet niet. Ik is maar zomaar net bang voor die oogjes. Ja, maar ik zie je waarom je zo hakkelen, zo dan als ik hier bij vrouwmensen kom. Dus ik niet nog eens opzoeken, man. Je zit maar altijd een vrekje op je plaats. Maar hij is gaan nooit eens om te gaan, man, je weet het zelf. Maar wij mag die man, die zie ik je nog 100% kans hebben nooit te gaan moet. En nu zit dat frot slecht bang. Ga daar, man. En gezels me daar en leer toch om met de vrouw mee om te gaan. Wat moet ik vandaag gezels? Wat gezels er met de vrouw mee? Maar hier gezels door die weren en zo aan. Is je ook een rechtdag stukken, jong? Ja, rechtdag, man. Als je me niet vandaag hebt, je mij weet ik rechtdag. Is die juffrouw nog jong? Dat kan ik je rechtdag niet zijn. Ik geloof zo. Ik ken haar zelf ook niet. Die brieven net gezegd van vandaag en avond. Jawel. Ik word maar eens uit afgeleerd. Dan zal ik niet zo ongemakkelijk voelen. Ach, maar niet zo een is niet, man. Doe maar, jij zelf niet zo door een brein nooit is niet. Hoe lang vreeg je nou al, Elsie? Nog net 3 jaar. Maar dat is nou de sprake niet, man. Ga je nou die vrouw mee af? Die werkt me vandaag zelfs voor die weer en zo aan, hè? Ja, man, voor die weer en voor alles. Net die van je bij Coltana aangestaan, niet? Nou ja, ik zeg maar, hè. Ik wil eerst maar gaan skeren, ordentelijk aantrekken. Ik weet niet waarom je eigenlijk veel werken bij jou zit. Wat is dat nou? Je vrouw de tooi.
tegar, jy moet nie vir my kwaad maak. Ja, dag Uite. Juffrou de Tooi. Ja? Ek is Botha. Aangename kennis? Aangename kennis. Dat lijkt naar reën. Ja? Ja, en dat lijkt naar reën. Ja, zoals je zegt. Ja, dat lijkt naar reën. Kom eens rijden. Oh, my hoede. Staan toch op, jij zit mijn hoede plat. Was een ongeluk. Ongeluk. Hier, kom ons rijden toch.
Die elkaar. Waarom was hij? Ja, dag jong. Doe maar, ik zal je ook maken. Dat was een ongeluk. Ik van die kaart staan alweer. Jouw waarnemingsvermogen is zonder sterk. Wat nou? Die petrol is op.
En nou? Nou sal ek jou maar moet uitdra. Asseblief. Staan vir my, bly weg van my af. My rok, jou lokker, jou onhandige barbaar. Dit was ongeluk. Dat lijkt naar reën. Ag, jy en jou ewige reën. Dag hoor, wat moet je daar geweest vandaag, joh? Hij wil niet lopen. En waarom zijn jullie zo nat? Water. Maar stel hem eens toch voor, man. Juffrouw de Tooyen. Scherpe toer. Victorius. Aangename kennis, juffrouw. Aangename kennis. Maar jij wordt zeker liever gaan met mij, nee? Asseblief. Okiedok. Hoe maak je die ding op met een bliksker, hè? Dat is baie makkelijk. Daar zo doen. Ja, ik zie dat is baie makkelijk. Kom je vrouw. Tot ziens. Cheerio, chum. Ai. En toen, en wat gebeurt toen, jong? Want toen val ik me daar in die water. Huh? Het was slecht gegaan met jou, hè? Ja, jij lacht. Maar weet je wat zei hij toen voor mij? Toen zei hij voor mij, jou onhandige barbaar. Jou onhandige... En die stuk ding was net zo onhandig als zijn baas. Jou onhandige barbaar. Wat kost een nieuwe kar vandaag, jong? Ja, jong. Ik heb wat je gezegd op je nieuwe kar. Dat je ook beter over die weg komen die nooit, man. Maar geef mij, hoe zit het bij de uitgekomen daar die dag, jong? Man, daar die blanke ook het tussen daar voorbij gekomen met die paas en die was voor. En toen daar opgeleid. Ja, maar dank je daarmee toe van alles, jong. Nee, dat is recht. We moeten niet zo slecht voelen over die man. Het was nou voorbij.
Mau lekker te mee is verliefd op daar nou, jong. Nee, ik, denk je zo? Wel, denk je bij Anna? Ik denk heel dag en heel nacht aan haar. Ja, maar dan is je verliefd, jong. Zo. Maar wat helpt het? Mijn naam die stinkt naar neus. En haar neusgaatjes. Ga maar niet naar moed verloren, nie, man. Je kan nog daar nooit zo hard winnen. Ga gewoon je beetje jou Els in die water en zet op haar hoed en kijk dan of je weer haar hart kan winnen. Maar weet je wat? Ik heb het plan, jong. Als we even daar kerk moet je daar ook in de rivier. En je wordt het toch genoeg daar weer. Ik wil dat hij zomaar vragen, Marty. Marty, hè? Marty. Marty. Ja, en dan? Ja, maar zo ga je daar eens. En dan sleep je zo'n beetje flirt bij haar. En wij vragen je zo'n handige barbarig dat ik denk, die man. Hoor mooi, hè? Je hoort, joh. Ik ging jullie morgen de rivier toe en je partje je weer molesten, man. Ja, huh? Ja. Wat is jij? Bueno, wat waar? Wie? Wat is puta? Daar die barbaar het mij bij die bus te komen halen. Hey, daarom niet zo barbaar als je denkt. Als je even nog een lichtgraaf of een kleer kent, je vindt daar niet zo'n slechte kerel. Ach, hij kan niet twee woorden. Lijkt naar Rinde. Ongeluk. Ah, vergeet wel het puta. Zeg me wat voor ons. Ja, dat is het plan. Ah, maar die gaan voor ons zien. Rome Kalin,
Wat zijn weer voor ons? Nee, dat is te veel competitie. Hala, lei alweer. Ik word een kwart. Ik word een kwart. Ja, je wil maar grapjes maken. Ja, Omar. Hey, kom jou. Ga je dit wat? Hey, daar gaan jullie moeten. En op jullie tweeën. Stuur hem nou dadelijk op. Wil jij nou jammer, jong? Ja, en jij? Ja. En jij recht dag jammer, jong? Nee, en jij? Nee. Ja, dan kom. Wat zie jullie bekleed alweer? Ach, joh, klukbek. Klein jullie alweer. Nee, speelman, hè? Dat doet ik hier eigenlijk bij een nooit, jong, hè? Ach, maar ik zeg maar heel erg doen als ik iets verkeerd heb. Dank je. Hé, jong, daar zie je nou alleen maar die tent. Daar zit je elkaar, man. Ga praten we daar, jong. Ik knip je molesten, man. En toen? Ga je nu weer ordentelijk een kaart kopen, jong? Ja, maandag. Maar weet je wat wens ik, jong? Hè? Man, ik wens ik kan al die molesten waar ik aangevangen weer ongedaan maak. Je weet, ik wens alles kan weer achteruit gebeuren, zodat alles weer ongedaan gemaakt kan worden.
Ja. Zie, dan kan ik pas alles weer doen, man. Zie. Met bijvoorbeeld een ordentelijke hoed op je kop, hè. En je moet daar een behoorlijke boordje in de tas aannemen. En een baaitje. Je weet echt een baie graag een snorrietje op wil gaan. Zo ja, zo moet de man lekker zijn nooit gaat af. Je moet netjes wezen en flank. Ja, je moet... oh ja, een ordentelijke broek om bij die baadje te pas. Zo ja, zo moet de man lekker zijn nooit gaat af. Je moet netjes wezen en mooi aangetrekt. Juffrouw de Tooi. Ja? Mijn naam is Bota. Johannes Bota. Aangename kennis? Aangenaam? Nou ja, maar ze maar rijden. Ja, goed.
Hoe gaat het met jou? Goed, dankie. En met jou? Goed, dankie. Met jou? Ik heb je maar gesê dit gaan goed, dankie. Dit lijkt naar reën. Begin jy alweer met daardie storie? Nee, ik zeg maar net, het lijkt naar reën. Patty, ik wil met jou praten. Ja? Ik weet je, denk ik is een onhandige barbaren. Ik weet je zeker bij je kwaad van mij. Maar ik is niet zo onhandig niet. Ik denk maar nogal. Gee my daai koppie aan, asseblief. Ik is niet zo onhandig niet. Hoe je gezegd? Die koppie, asseblief. Hoe die koffie? Ik het al. So bring nou daai koppie. Dat was een ongeluk. Iedereen is nog heel. Ja, zoals ik zei, ik is niet altijd zo aandacht, nee. Het is maar net dat ik kies kamp voor de dames. Als ik bij een vrouw dame kom, dan wordt al mijn vingers duimen. Maar als ik kan leren, dan niet mans bij mij is. Dan is ik nogal tamelijk behendig. Je moet maar net komen daar. Je moet net komen op mijn plaats. Ja. Ik heb mijn uitdag een riempiestoekje gemaakt en hij is nogal mooi gekomen weer. Ik heb recht zachte leer gebreken en die riempie is mooi. Oppas! Het is meel. Ja. Inderdaad, kwaliteit. Ik is jammer dat ik je in die water laat vallen. Ik word niet over rocket gekrumpeld. Ja, die verkouden gekregen ik. Ik weet de mensen krijgen nogal makkelijk verkouden als je nat geworden. En ik weet de mensen rock krumpeld als hij. Ik weet de mensen rock krumpeld als hij nat geworden. Daar is een gaatje. Ik is ook jammer dat ik het met de Gert beklein, maar hij is ook zo. En ik is jammer dat ik het op je hoed ga zetten. Ik hoop niet dat ik het je hoed door gebrekt niet on. Ik hoop niet dat ik je hoed beschadigd niet. Ik is... Maak net jou Facebook.
Jou manige barbaar. Ayo, Hans, je voeten er niet veel, joh. Huh? Ik zei, je voeten er niet veel, man. Wat er voet? Je rechtervoet. Oh. Marty, Ja? rij je vanmiddag samen met mij? Ja. Maar met welke kar ry ons? Met mij, nou? Oeh. Ja. Ik zie daar, zeg ik. Gauw, jong. Het leek naar één. Ach, is niet. Maar wacht, jullie me nog niet loopt niet. Ik wil jullie nog iets vertellen. Ik wil jullie vertellen wat daar gebeurt. Kijk, al die dingen het al 4 jaar geleden gebeurd. Intussen is die wereld al bijna veranderd. Ik heb het van een blink nieuwe redingen gekoopt. Die oude die is nou in vrede, hij werkt niet meer. Ik heb ook voor Marty een nieuw huis gebouwd, want hij was nou mijn vrouwkie. En was het al 2 grote dochters ook. De oudste zijn naam is Kobi. Zij aard zo recht naar Maarten. Zij is netjes en zo passen. En die andere zijn naam is Mariki. Zij aard een beetje meer naar mij.
noon. Doon, nasa claim ba bar?